Dat weet ik ook niet. Ik heb soms kan het prima overheen. Nou, geen helm meer. Hoeveel mensen hebben nog geen helm? Vier, vijf helpjes volgens mij. Hier heb ik vroeger dus die vuilniswagen opgestaan. Dus dit zijn de garages, zeg maar. Oh, oké. Okay. Ook alle vuilniswagens konden niet gerepliceerd worden. Ze hadden mensen in dienst, zeg maar, om weet ik wat allemaal. Dat zijn deze mannen, zeg maar. Dat is het oudste gebouw nog op het terrein. De oude fabrieken heeft de allereerste velkom die heeft klaargestaan van deze twee gebouwen. Ik denk dat. Thank you.
ik ga je echt vet oud en nieuw vieren, jongen. Wow. Ja. Dit is niet verkeerd. Nee. Ik heb toch een euro. Jouw zakje druk maar. Ja. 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 Spelers aanwezig, maar die hebben vier foto's. Ja. Ja. Heb je dat kan je ook doen, hè? Gewoon. Improviseer, dat moet gewoon gebeuren. Waar komt hij ons grijpen? Ja, aan de ene kant dan. Goeie neus. Ja. Jongens, de trap af! Hey, we gaan naar de grond van de rookgas, hè? Ja. Zullen we hier naar de werkplaats? Ja. Oké. Volg met Jacob! Hij weet waar we heen. Hier links, dat is de oude Slakkenberg. En daar staat nu de nieuwe installatie op. En die gebouwtjes, ja, dat is allemaal weg. Maar dit is precies ons terrein. Maar die, even voor... Kijk, hij staat er nou zo bij, zo van... Het lijkt wel alsof niemand iets omgeeft, hè, maar... Stel dat je er even iets mee zou willen, of voor de vrede... Bij wie zou je dat dan moeten aankaarten? Nou, als je een mailtje stuurt, dan geven we door of je mag hebben of niet. Thank you.
Bijna die stiefstaal staat precies hetzelfde. Het water neemt al het zuur op van de gassen. En om een voorbeeld te geven, als je toen een ring opstartte, als je die nou schoonmaakt, was het gewoon water. Nou, het water heeft een pH in deze omgeving, wat zal het zijn, 7,1. Na een uurtje spoelen met rookgassen was het tegen de nul aan. Dus gewoon knetterzuur. Zoveel zit er in de rookgassen. Na die zure wasser, die rookgassen werden daar omheen gezogen. Via een warmtewisselaar boven dan. Door een alkalische wasser, dus een basische. Dus daar werd de pH teruggebracht tot 7. En dat deden wij hier met natron rook. Dat is vrij duur. Dus de meeste centrales en installaties in dit is hier van kalk. Nou, bij kalk krijg je een restproduct, dat is gips, wat we thuis allemaal gebruiken. Toch wordt op deze manier dat hier niet hier gebruikt van natron rook en het water werd verwerkt in een waterzuiver. Na de alkalische wasser waren ze nog steeds niet schoon. Werden door een koolfilter ingevuld. Dus een vierkante stalen bak. Die begint hieronder die vloer en dat loopt tot de bovenste verdieping door. Dus daar zit een soort schotten met een lamellenfilter in. En zo hebben we bijvoorbeeld kool. Daar werden de rookgassen doorheen gezogen en daar werden de zware metalen, waren er al voor het grootste deel het laatste een beetje stof en dioxines afgevangen. Dan was het nog niet schoon. Daarna ging het door een katalysator, een zogenaamde Denox, dat iedereen onder zijn auto heeft hangen. En dan naar buiten en dan was het schoon. Ja, vier lijnen van alle drie, het zijn net als de ketels, vier lijnen zijn hetzelfde uitgevoerd. Wat gebeurde er met dat vuile water? Water, wij voerden per wasser ongeveer 750 liter per uur af richting een waterzuiver, een chemische waterzuiver. Dat staat aan de andere kant van het gebouw, waar we hier een normaal gesprongen waterleiding in de stand. Dat gaan we hier doen. En daar werd het gezuiverd, tot het voldeed aan de eisen. En dan werd de eerste riolen, dat vonden ze niet prettig. Tasten met, er zat wel stof in die beton aan het tasten en dan mocht het gewoon de waarhaven nog wel baashaven. Man is man uit Duitsland, totdat ze niet gisteren opgeheven werden, Stork, van Maurik heeft een revisie gedaan. En dan gingen alle drukdelingen uit elkaar, die werden voor controle weggestuurd, alle reparatie, lekkages enzovoort, dat even kon wachten. Voor de systeem werd gelijk aan het pakken, dat duurde meestal. En misschien duurde dat 6 weken, dat is teruggepropt. Dat is een beetje verder.